Groen op Dokkum bij RTV NOF wordt mij mogelijk maken door Kabel Noord. En Albert Heijn, Dokkum en dan Woord. Een week lang is hier in Dokkum hut werken aan de Tarrieringsverkenningsdag. De stritten worden scheermakken en de plein worden inrichten. En dan is het nou tijd om die laatste puntjes op de i te zetten. En de generale repetitie voor de Grutte Dag. De tarrieringen voor de Weensbregen binnen in volle gong. Zo'n 30 squallenleerlingen hebben Weensken op een lint opskreun en die hingen ze straks op de Wietebregen in het centrum van Dokkum. Het binnen een soort Weensken die er op de linten staan. Goeie. Goeie. Corrie Ludema van der Valk. Ja, Jij bent klopt. coördinator van dit gehele initiatief van die Weensbreg. Ik zal de Weensken ondertussen even delen. Want wat houdt dit initiatief correct in? Dit initiatief is betocht vanuit de Weensbruggen in Parijs. Dus hij is die Slotjebruggen. En hier durven dat dan maar linten. En de hoofdzakelijk band van het voortgezet onderwijs, die had de linten beschreven met Weensken. En de opdracht weer wat Weenskje de wereld ta. En er staat al de aardigste Weensken op. Het binnen een soort inderdaad. Het is Want kunnen we er eens in uitpakken? Ja, daar hing het nog volle meer, ja, maar ja, wist kan je er wat uitpakken. Het is heel divers. Koningsdag is feestdag. Nou, dat is, daar ben je het wel mee eens. Hè? nou, even zien, wat hebben we hier? Leef nu, want straks is het nu voorbij. Prachtig. Zo, net wat doen we net niet weggemalen, nou. Goedemorgen, Eliane. Doe bist al druk dwaande met het knopen van de linten. Laat hij deze zo. Ja. En deze maakt hij hier dan een knoop in. Ah, dat is het opknopen. Ja. En dan moet hij eigenlijk hier hangen. En dan moeten 3 knopen in. Oké. Want waarom wist je Joet te helpen? Nou, omdat ik het wel leuk vond om deze brug te versieren en gewoon Dokkum oranje te kleuren. Het is geweldig fijn om in Dokkum te zijn. Welkom. Hast ook iets opskreun op een lint? Ja, dat heb ik. Wie goed doet, goed ontmoet. Het is een beetje karma. Mooie tekst. En waarom toch dus op dat moment van nou, die ga ik opskreun, die wil ik van? Het is eigenlijk een levensles. Als je het goede in anderen ziet, dan zien anderen ook het goede in jou en dan brengen ze dat terug. Achter de schermen is van alles gaande. Ek wat jou net joggen. Morgen worden er 10.000 mensen in de stad verwachten. En deze mensen van de Rijksinspectie Digitale Infrastructuur zorgen ervoor dat Elsen een verbinding houdt met het internet en dat bijgelijks de televisie en microfoonfrequenties een waar net verstoren. We maken het onzichtbare zichtbaar. Dus radiofrequenties zie je normaal niet. Die gaan overal door de lucht heen, die gaan naar je telefoon, die gaan naar mogelijk je computer. En wij kunnen dat zichtbaar maken op analyzers. Ik wil heel duidelijk bij zeggen, wij zien signalen. Dus wij zien radiofrequenties, wij zien het signaal wat erin zit. Wij zien niet de inhoud van het signaal. Wij hebben geen boodschap aan de boodschap. Dus wij kunnen niet zien als jij een appje verstuurt aan je vriendin. Wij zien dan alleen hooguit een signaaltje omhoog schieten. En dat is het signaal wat wij dan hebben gezien. Hiermee kunnen we dus zichtbaar maken waar sowieso eerst het signaal. Dus wat is het karakter van het signaal? Nou, ik zie hier bijvoorbeeld Bluetooth-verkeer, ik zie hier wifi-channel, weer Bluetooth-verkeer, wifi-channel, wifi-channel. Maar dan zie je ook dus hoe dat de spectraal zich gedraagt. Dit is gewoon continu nu in de lucht. In de aanloop van zo'n evenement gebeurt natuurlijk veel meer dan dat je eigenlijk het echt ziet. Als eindgebruiker, als festivalganger, maar ook als op tv. Weken hiervoor zijn we al nulmetingen aan het doen geweest. Hebben we het hele spectrum helemaal in kaart gebracht, hebben alles gecontroleerd. Maar er zat dus ook metingen bij, dat 1 en 2 bereikbaarheid. Weer testen of die bereikbaarheid in orde is. En dan hopen we gewoon op een bijzonder leuke Koningsdag. Dokkum streamt de komende uren vol met oranje fans die met vanzelfs al een keer een plakje hebben. Maar voordat ze je sliepen kunnen, met eerst de troep van de voorgangers oprommen worden. En Susanne, doe je nevens mij wel een handje
broeken om te helpen. Jazeker. Dit zijn de handdoeken, neem ik aan. Ja, en het linnengoed. En het linnengoed. Ja. Zullen we daar maar beginnen? Gaan we doen. Zo. Halen we eerst altijd het beddengoed even af. Oké, dan mag je mij uitlezen wat ik doen moet. Eerst de kussens. Ja. We beginnen altijd met de kussens. Hoe lang doet je nou om zo'n kamer te verskeren? De hele kamer schoonmaken. Ja, Deze kamer is met z'n tweeën ongeveer 30 minuten. 20 minuten. Ja. En dan begint het altijd eerst maar het bed. Ja, klopt inderdaad. En deze gasten die je nou uitkomen, wat is die indruk? Die heeft voor mij wel goed achterlitten. Die hebben het netjes achtergelaten. Oké, en dan is dit de volgende stap. Ja, dan hebben we het schone linnen, Ja. het laken, overtrek en de kussens lopen. En dan beginnen we met Het laken. het laken. Nou ben ik alweer kwijt welke dat weer. Ze liep je al een op elkaar. Ja. En we jaren hier nou de muziek van de markt. Ja, Bist zelfs al een beetje in de sfeer in de oude dagen van Koningsdag? absoluut. Ja. Ja. Wat zoals de morgen als het echt daadwerkelijk Koningsdag is? Morgen ben ik ook aan het werk. Ook gewoon aan het Ja, werk? dan ben ik ook aan het Is er werk. nou wel een beetje van genieten dan? Ja, zeker. Zo, oké. Beddengoed is die en kan de rest van de kamer dienen worden. Maar ik ben eigenlijk wel nieuwsgierig, want ja, je hebt meer dan 30 kamers. Ja, Ben ze alle keer vol voor de komende nacht? alles is volgeboekt. Ja, dus we zijn blij met je hulp eventjes. Dat kan ik me voorstellen, ja. Want wie dat voor dadelijk volboekt, hoe doe je Ja, dat? 4 juli werd het bekendgemaakt en toen was eigenlijk gelijk het hele hotel vol gereserveerd. Ja, En wat voor mensen ben dat dan? nou, veel ook organisatie en ook wel een paar oranje fans uit het land. Ja. En je hebt alle keer... We zijn helemaal mooi in het oranje ook, ja. Ja. En wat doe je nog meer? Want het is wel zelfs een bijzondere weekend. Daar word je als hotel neem ik ook wel wat bijzonders Ja. mee van. Nou, we proberen op de kamers wel echt een beetje de details ook uit Dokkum te laten zien. Dus natuurlijk staat een oranje bloemetje, de pepermuntjes van Fortuin, het zeepje van de Suvel. Dus ja, we proberen daar wel echt wat details in aan te brengen. Ja. En morgen, als het Koningsdag is, hoe ziet Ja. de dag van jou er dan uit? Heel spannend. We verwachten eigenlijk vanaf 7 uur de eerste gasten in het hotel. Die misschien eerst nog een kopje koffie komen drinken en lekker een oranje tompoes voordat ze een plekje op de route gaan vinden. Ja, en voor de rest laten we het over ons heen komen. We zijn gewoon heel benieuwd. En zul je zelfs ook nog even bij de route zijn? We hebben wel afgesproken met elkaar dat als het even een rustig moment is, dat we kunnen afwisselen en toch ook stiekem even op de route kunnen kijken. Jan de Rode, u bent televisieregisseur bij NOS Evenementen. Is dit een van de grootste projecten die jullie hebben? Ja, het is echt wel een super evenement. Heel erg groot. Ook vergelijkbaar een beetje met Champions League-achtige dingen. Zeg maar grote voetbalwedstrijden, heel veel camera's, heel veel mensen, heel veel kabels. Allerlei draadloze verbindingen. En een hele grote klus voor ons. U zei het al, heel veel camera's. Aan hoeveel moeten we dan denken? We zitten 16 camera's. We hebben 4 camera's zijn draadloos. En we hebben nog een drone in de lucht. Dus ja, heel gevarieerd. En ook nog een onbemande camera die we op remote bedienen, op afstand. Ja, veel verschillende camera's. We zijn er echt maanden mee bezig. We trekken heel erg nauw op met de gemeente. En we kijken goed op de route waar we camera's neerzetten. En die zetten we op plekken neer waar ook evenementen zijn. Waar iets gebeurt, een muziek een optreden is. Ook met de plekken waar dan de familie gaat staan. En hoe wij daar tegenover gaan staan. Dus het is de meeste tijd zit in de voorbereiding. Ja. 16 camera's. U kijkt ernaar welke, naar wanneer, waar gaan we naartoe. Is dat spannend voor u? Ja, dat is super spannend voor ons allemaal. We zitten daar in die regieruimte. Daar zitten we met z'n allen te kijken naar alle beelden die de cameramensen maken. En dan kiezen we daar de mooiste shots uit. Het is vrij overzichtelijk, want we hebben een cameraplan gemaakt. En dan zie je bijvoorbeeld bij de aankomst worden er 4, 5 camera's worden gebruikt. En die zitten dan op die plek. En daar kiezen we dan uit. En dan zeggen we, dat vind ik mooi om er nog bij te vullen met de drone erbij. Dus het is eigenlijk steeds groepjes camera's die we gebruiken op plekken in de route. Ja, eigenlijk is dit de spannendste dag vandaag, want iedereen komt bij elkaar. Het was altijd, we zaten al met z'n allen te vergaderen en alle plannen te bedenken op papier. En dan rolt het zich nu uit in de praktijk. En dat betekent dat iedereen nu zijn plek moet gaan vinden, ook de verschillende onderdelen langs de route. En het is eigenlijk heel spannend en heel veel werk. Het is niet heel veel stress, maar het is wel heel veel organiseren, improviseren met elkaar om er iets moois van te maken morgen.
Ja, om goed kleer te wezen voor de dag van morgen moet alles repeteerd worden. Hier achter mij wordt onder andere de quiz repeteerd, dat ze morgen gaan gaan. En Anke Bielsma van de organisatie, hoe spannend is de dag van Joert, maar al die repetities? Nou, ik moet zeggen, als programmaleider ben ik op dit moment heel tevreden. We zijn mooi op schema en ja, ik denk dat het heel goed gaat op dit start. Hoe zien die repetities eruit? Want heb je bijvoorbeeld een stand-in koning en koninginnen? Hele goede vraag. We hebben inderdaad 13 acteurs hier uit de regio even vragen, wil je hem even stand-in wezen zonder dat je hem speelt. Zodat wij wel even vieren kunnen wat doet nou zo'n groep als je die meenemen maat en wat doet het als ze allerlei worden aan de zijkant. Op de teamsgezicht worden. Hier staat een camera, die zal daarheen verschoven. Deputaire Volkers, het is nog 1 dag voor Koningsdag. Jo, heb ik een rol? Kun je al iets vertellen over wat die rol correct is? Nee, dat is nou geheim. Ja, dat kan je niks zo zeggen. Maar ik zie gewoon je gezicht, je hebt er wel nog doen. Ja, zeker. Het wordt een hele mooie dag. Ja. Hoe wichtig is het voor de provincie Friesland dat dit hier nou bij u in Dokkum is? Heel wichtig. Het wie al best wel een skoflien dat de provincie Friesland dit hosten mocht, zeg maar, om het zo te zeggen. En dat nou zo'n mooie stad als Dokkum die kans krijgt is natuurlijk geweldig. Ja, want de provincie had echt mooi geholpen financieel. Hoe zit dat correct? Dokkum is een lietsere stad, vanzelfs relatief liets voor het Nederlandse begrippen. Nou, daar heb ik een bepaalde begrutting bij en dan is het best dreig om iets te organiseren. Want er komt een heel soort bij Shin, dat hebben we ook wel Shin in. En wij zijn daar geven Dokkum bij helpen. Ik neem aan, zin aan. Enorm. Ja, echt. We hebben morgen nog een muzikale verrassing erin. Ik heb van een mooi jet. Ik stier erbij te gewoon. Zo goed. En ja, dat is denk ik iets waar ik ontzettend naar uitzag. En ons zag hier alle tarrieringsverkeningsdag morgen. Dan moet het hier gebeuren. Het VNOF en Omroep Friesland nog een verslag van de hele dag. Vanaf 8 uur maas op radio en televisie. En die koninklijke bezitten die is mooi Fries commentaar. En dan, en de laatste button binnen Likas Hoors voor uw eigen koning, Bouke Koning. En dan het laatste pad van de Koningsroute. Hoe is de prachtige bergen. Stiert er mooi bij net. We gaan op naar het haardpodium, naar de helling. Wat een podium. Oh, spannend, we gaan op oppen. Koning aan het einde van de Koningsroute. Dit is het, de helling.